We zenden live uit. De verbinding is gecontroleerd. Vanmorgen wat haperingen. Dus dat is altijd weer even spannend of dat hij het doet. Maar we zijn live. Even kijken of dat Wilanda dadelijk aansluit. Dan kunnen we lekker samen live. Ja, daar is ze al. Gaan we eens even kijken of dat we... Ja, daar komt ze al. Totdat alles geaccepteerd is. Of moet ik hem nog een keer accepteren? Let's see. Oh, daar is ze. Tenminste, ja. Ja. Gelukt. Even kijken, een beetje buiten. Lekker buiten. Goed. Ja. Ja, ik moet wel even zoeken in de ja. Wind. Nou ja, niet in de wind, zeg maar. Maar volgens mij gaat het goed. Ja. Volgens mij gaat het goed. Yes. Ja. Oh. Nou, fijn. Ja, net al. Vanmorgen hadden we even wat hapering. Ja, echt tot 2-3 keer toe dat het gewoon niet ging. Maar ja, we zitten nu ook wel zoveel kilometers tussen. De afstand wordt steeds groter. Ja, nou ja, dat was niet de bedoeling. Leuk. Maar ja, goed. Hij wordt steeds. Dat ja, de camper. Gewoon ja, naartoe waar je wil. Heerlijk. Ja. Ja. De mensen die het niet weten, je zit nu in Zweden. Yes, ja, we zitten in Zweden. Net iets onder Karlstad. Als je dat zo uitspreekt. Ja, we zitten nog erg om de uitspraak te lachen. En als we het niet weten, dan zijn we met z'n allen knekkenbreus. Dus dat is geweldig. Ja, gisteren ook. Er komen heel ja. Ze zijn wel super vriendelijk hier allemaal. Maar een heel stuk komt naar ons toe en een heel verhaal. En ja, en ook in de winkel. Dan beginnen ze een heel verhaal in het Zweeds. Dus wij zeggen, ja, sorry, ja. Only English. Oh, no, no problem. Nou, dan gaan ze gewoon... Ja, spreek je daar goed heel Engels, hè? Dat is super aardig. Ja. Dat verbaast me. Ja. Als je zo om ons heen kijkt, Duitsers of zo, weet je. Daar zijn we natuurlijk ook een tijdje geweest. Ze praten bijna geen Engels. Nou, Fransen ook niet. Ja. En hier is echt een verademing. Mooi. Ja. Lekker. Ja, klopt. Ja, dat is heel fijn. Ja, dus hier zitten wij de aankomende weken. We gaan het zien. Geen idee. Het is superleuk. Ja, zo is het. Zolang we mijn internet. Ja, zeker. Hey. Oh. Nou, ja, in Scandinavië wordt heel veel en goed Engels. Ja, dat hebben we in de gaten. Ik heb familie daar en die spraken ook allemaal goed. Toen de kinderen nog geen Nederlands spraken, zeg maar. Want die zijn echt daar geboren en opgegroeid. Ja. Maar de neefjes en nichtjes, dat is gewoon supergoed communiceren in het Engels. Ja. Ja, fijn is dat. Ja, is leuk. Hé, hey, we hebben een leuk onderwerp weer, hè? Ja. Bumpy Road. Ja. De Bumpy Road. Ja. Ja, we hadden het er natuurlijk al even over. Dan kan je natuurlijk op verschillende manieren inkleden. En als je met z'n tweeën bent, moet je natuurlijk altijd even puzzelen van hoe zie jij dat en wat vind jij daarvan? En hier waren we het allebei wel over eens dat het niet zozeer om de hobbels gaat, zeg maar. De echte hobbels. Precies. Maar wat doe je met zo'n hobbel? Hè? En hoe ziet dat eruit? En ben je uit het veld geslagen? Ben je de optimist of de pessimist, zeg maar? En dat is waar we het absoluut, over wilden gaan hebben. Absoluut. En wat Ik denk dat voor een hoop mensen misschien leuk ook wel... Leek. Oh, daar gaat hier een rookmelder af. Ja, is dat van de bar? Is dat kokkerellen? Brandalarm. En volgens mij gaat het precies. Niet helemaal... Nou ja, hij deed de oven open en dan kwam er zo'n... Ik snap het. Ik had hier gisteren continu het rookalarm aan. Ik wilde de afzuigkap niet aandoen, omdat het helemaal bewolkt was. En we hadden niet zoveel stroom meer. Dus ik dacht, nou ja, ik vind het dan leuker om de zee te kunnen doortrekken dan dat die afzuigkap. Maar ja. Nou ja, wij hebben dus geen afzuigkap. En bij ons staat gewoon altijd de deur open. Maar nu was het net even te veel, zeg maar. Ja.
Maar goed, Oh, bumpy ja. road. Oké, okay, ook zo'n bumpy road. Ja. Dankjewel, Erwin, Hij gaat gewoon op maar voor verder. deze visuele, ja, auditieve ondersteuning. Ja, precies. Lachen. Ja, leuk. Ja, nou, ik vond het wel, hoe ik erop kwam, is omdat. Misschien moet je me gewoon even uithalen. Oh, nou is die boven mij. En hij zei nog, van, zal ik wel in de keuken gaan staan? Ik zeg, nou ja, je laat vast geen dingen uit je handen vallen. En dan is het niet zo veel herrie. Nee, dat deed hij ook niet. Hij deed dat ook niet. Hebben we nog meer rookmelders? Goed. Nee, volgens mij hebben ze nu allemaal gehad. Hebben ze nou allemaal gehad? De deuren van de slaapkamer zitten dicht, dus die gaan niet af. Oh, dat kan het niet zijn. Oh, nou, nu is het rustig. Hij is naar buiten verhuisd. Nee. Hij zal wel denken, ik denk, daar moet meer. Nog een beeld. Ja, dadelijk dat draait de camera. Ja. Nee. Nee, terug naar het onderwerp. Nou ja, dit is dus ook zo'n bumpy road, hè? Dat is wel grappig, want voorheen zou ik dit soort dingen dus echt super irritant vinden. En als het bij mij zou overkomen. Kijk, bij een ander kan ik er altijd om lachen, maar als het bij mezelf zou gebeuren, dan, dan zou ik het heel erg vinden. En misschien wel een beetje schamen, nee, dat absoluut. Ik het niet professioneel, absoluut. Weet je wel, dat soort dingen. En ik merk, ja, ik weet niet zo goed wanneer dat veranderd is hoor, maar dat ik Ik er denk veel luchtiger ook, mee om kan gaan. Dat ik denk denk van ja, ook, weet wij je. zijn het gewoon Ja. gaan doen. En al doende Ja. leert men. En nu is het gewoon van, Ja, ja, weet ja. je, het is gewoon, zo is het leven. Niks gaat zoals dat je denkt dat het gaat. Het is hoe dat je ermee Nee. gaat. Nee. Ja. Ja. Nou ja, dat. Ja, dat is het. Oh, Carmen had ook problemen met de Zoom. Nou, wij dus ook, vertelde ik net. Al Nou, geheel misschien lag het wel aan Zoom. internetprobleem. Het lag helemaal niet aan ons. Maar, Oh, ja. Dat is inderdaad de bumpy road. En hoe ga je ermee om? Dat is, dat is denk ik aan iedereen om daar een modus in te vinden. Alleen van nature zijn heel veel mensen, ja, die kijken het dan net even wat zwarter dan een ander. En wat voor type ben jij? Glas half vol of half leeg? Ik zei vroeger gewoon standaard, mijn Oh, glas is echt? altijd half leeg. Weet je, ik was best, ja. Ik was best wel pessimistisch. Vond dingen ook wel snel zwaar en ingewikkeld. En snel, Ja. ja, snel van mijn padje, zeg maar. Snel dat ik het niet goed genoeg vond. En voornamelijk dingen dan, die dan mij overkwamen. En ik moet zeggen dat nu Ja. kan ik eigenlijk om het meeste wel gewoon lachen. Dat ik denk, ja, weet je, het is ook zoveel. Oh, er komt weer een kwad aan, jongens. Ze hebben hier wel heel veel crossmotoren en quads en dat soort dingen. Nou, Ja. passen wij er wel lekker bij natuurlijk, hoor. Daar gaat het niet om. Maar nu komt er weer Ik wat hoor aan. Ik het. weet niet of het heel storend is. Anders ga ik weer naar binnen, hoor. Nou, komt hij aan. Nou. Val me mee. Valt mee? Een heel klein raakje op de achtergrond. Het valt valt echt mee. mee. Oké. Valt mee. Ja. Goed zo. Nou, anders hoor ik het wel. Nee, en tegenwoordig kan ik er gewoon meer om lachen. En weet je, kan ik er wat luchtiger mee omgaan. En zie ik het ook allemaal niet zo zwaar. Want uiteindelijk is het natuurlijk alleen in je hoofd heel groot en zwaar. En vaak is een ander het alweer zo vergeten, weet je. En dat is natuurlijk... iets wat je moet leren. En ik weet niet of het leeftijd is of ons leven nu. Dat kan natuurlijk ook, hè? Nee. Want er is ook geen enkele dag hetzelfde op dit moment. En misschien had je dat eerder ook wel. Alleen valt het minder op. Dat kan ook nog. Dat weet ik niet zo goed. Maar weet je, als je het heel zwaar inziet, dan Nee. ga je Nee. dit niet doen. Nee.
Nee, want dan wordt alles ja. gewoon heel ingewikkeld. En ja, weet je, dat soort dingetjes. Er is altijd wel iets onverwachts. Er is of geen water, of weet ik veel. De ramen willen niet dicht, of er zit iets vast. Of de koelkast flikkert open tijdens het rijden. Weet je, er is altijd iets wat, ja, wat gebeurt. Ja. En als je het dan heel zwaar ziet en daar echt een punt van maakt, ja, dan komt het niet goed. En dat heb je natuurlijk met persoonlijke dingetjes ook, weet je. Het is, ja, hoe ga je ermee om? Ja, niet iedereen vindt het helemaal fantastisch en super geweldig en hangt de vlag uit. Dat hoeft ook niet. Wat wij doen. Ja. Het gaat er vooral om dat je doet dat hoeft ook voor jou niet. Nee, maar voor jou het goede is. En wat bij jou past en wat een ander doet of wil of ervan vindt, dat is dan aan die ander eigenlijk. Maar dat is wel een proces, denk ik, om daar, tenminste als ik naar mezelf kijk, ik vond dat heel lastig als mensen iets van mij vonden. Ja, ik ook, ja. Nee, niet meer. En hoe is dat nu? Nee, ik heb dat, ik probeerde me altijd overal, zeg maar, in mee te gaan. Dus ik had verschillende kleding setjes, want als ik dan daar naartoe ging, paste ik met die kleding daarin, zodat ik zeg maar opging in de massa. En nee, dat heb ik helemaal niet meer. Oh, ja. Nee, gelukkig zeg ik. Ik ben nu gewoon mezelf. Nee. En ja, ik ben wie ik ben. En ja, je houdt ervan of niet. That's it. Ja, precies. Maar dat is ook wel een proces, denk ik. En dat heeft misschien deels ook met ouder worden te maken, wat jij zegt. Deels ook wel door de dingen die je meemaakt. Dat je denkt van ja, waar gaat het nou eigenlijk over? Is het nou echt iets waar je eigen druk om moet maken? Is het niet veel belangrijker dat je dicht bij jezelf blijft en dat je gewoon blij wordt voor jezelf, in plaats van dat je in allerlei bochten moet springen om maar leuk gevonden te worden of zo? Ja. Dat is, ja, nou dat is het. Ja. En wat ik nu ook wel de kinderen probeer mee te geven, is om niet overal iets van te vinden, weet je wel? Ja. Dat scheelt al gewoon. Ja, want vooral Ben, die kan wel eens zeggen, is het dan goed of slecht? Het is gewoon zo. Ik weet niet of het goed of slecht is. Wat vind jij ervan? Ja, gewoon. Ja. Ja, nou, dan is het gewoon, weet je. En dat maakt al zoveel, zoveel meer lucht geeft dat. Dat je er niet al iets van hoeft te vinden. En dingen zijn gewoon zoals ze zijn. En de ene keer loopt het misschien volgens plan en de andere keer niet. Maar ja, is dat dan per se slecht? Denk het niet. Dat klopt. Er zit een hele irritante vlieg. Maar is er ook al gisteren hadden we ook al vliegen. Ja, daar vinden we wel we hebben nog een slag in te maken om die gewoon te accepteren. Maar goed. Maar dat is wat je zegt, dat herken ik wel. Ik had vroeger ook echt wel... het moest zo. Ik had in mijn hoofd dat een dag... Nou ja, dat er zoiets moest gebeuren. En Carmen zegt hobbeltje. Ja, en dat was een hele kleine hoor, Carmen. Maar dan kon ik echt van slag zijn als het dan anders liep. En dat heb ik ook wel geleerd om daar niet mijn dag door te laten verpesten of daarover in te zitten. Dan komt het morgen wel weer. Maar dat is ook wel een, denk ik, een proces. Ik heb echte grote hobbels, die heb ik wel altijd gezien als... als dingen om daar sterker uit te komen, zeg maar. Dus om er iets van te leren, vooral. Niet altijd op dat moment, maar vaak achteraf. Dat je dan denkt van ja, dit was niet voor niks. Ik heb er echt iets aan gehad. Dus dan is het ergens goed voor geweest, laat ik het zo zeggen. Maar van de kleine dingetjes... Daar kon ik wel echt, dat ik dan echt dacht van, en zo had ik het niet bedacht. En daar kon ik dan van slag van zijn. En dat heb ik wel geleerd om dat ook los te kunnen laten. Ja. Dat is wel een hele fijne ontwikkeling voor jezelf, laat ik het zo zeggen. Absoluut. Ja, mooi proces ook. Ja. Ja.
Ja, en het geeft je zoveel meer, hè, als je dingen gewoon, ja, gewoon los kunt laten. We hebben het daar wel vaker over natuurlijk. En we hebben het ook wel eens vaker over grote shit gehad. Maar ja, je hebt natuurlijk de hele dag door heb je van die dingetjes die als je niet uitkijkt, je daar ontzettend van verslag kan Ja, raken. je En hebt ja, dat is gewoon zelf de zonde. keuze om Ja. daar echt in te duiken en dan te denken van, nou, dit was mijn dag, zie je wel, ik had al niet zo'n lekker gevoel over vandaag en het wordt bevestigd. Ja. Of je kiest ervoor om van, nou ja, focus op gewoon je lekker voelen en ja, niet je daarin mee te laten slepen. Maar dat is ook wel Nee. ja, een proces, denk ik, wat tijd nodig heeft. Misschien heeft ook niet iedereen dat hoor. Ja. Misschien zijn er ook wel mensen die dat Nee. al vanaf kleins af aan. Het is misschien ook maar net hoe dat je opgegroeid bent. Komen we bij jouw Oh, dat. expertise, hè? Ja. Nou, dat denk ik zeker dat dat Ja. ermee te maken kan hebben. Ja, en er zit natuurlijk je aanleg, maar Ja. ook een stukje systeem zit daarin. Maar ook je netwerk natuurlijk, hè? Waar ga je mee om? Je wordt toch het gemiddelde van de 7 mensen waar je mee omgaat. En ja. En zijn dat dan inspirerende mensen of mensen waar je wat van leert? Of zijn het al 100 jaar dezelfde mensen? Daar zit natuurlijk wel Ja. verschil in. En ja, en Carmen zegt als je dingen kan laten voor wat ze zijn, hoef je het ook niet los te laten. Nee, maar dat is het, hè? En dat is hetzelfde als je niet ergens iets van vindt, Ja, dan kan je het ook precies. gewoon daar laten. Ja. Dat Ja. maakt het gewoon zoveel Ja, dat makkelijker. is ook wel zo. En wat jij Ja, zegt ook van ja. ergens iets niet van, gewoon er niks van vinden, dat is best lastig. Want wij worden Ja. gewoon, ja, van kleins af aan zijn er overal meningen over. En wordt er vooral over mensen Ja. gesproken zonder dat ze erbij zijn. Ik bedoel, dat gebeurt gewoon echt zo vaak. En hoe mooi is het als je dat gewoon kan loslaten Ja. en denken van joh, ieder leeft zijn leven. En ja, waarom mensen bepaalde keuzes maken, daar zullen ze best over nagedacht hebben. En die denken misschien er net anders over dan jou, maar dat wil dan niet zeggen dat dat dan per se slecht is of ja, of niet oké. Dat je daar dan echt iets van moet vinden. Nee, precies. Nou, wat je zegt, het Ja. wordt er natuurlijk met de paplepel ingegoten. Hè? Als je voor het eerst met je kind, weet ik veel, naar Ja. het consultatiebureau gaat, dan wordt al Ja. gezegd of het goed groeit. En dan denk ik, ja, Ja. wat goed groeit? Het groeit toch? En wat is daar nou goed of slecht aan? Ik heb daar nooit echt helemaal bij gekund. Ben er ook vrij snel mee gestopt. Maar ja, dat is wel. En natuurlijk in het schoolsysteem gaat het alleen maar verder. En ja, je kind doet het niet zo goed. Ja, Vergelijking met niet zo dat. goed. Ja, Ja. ja, ja. Precies. Wie heeft gezegd wat de 30 jaar standaarden zijn? geleden, Ja, hoe je dat is kind toen natuurlijk ook was en grappig. nu. Ja, precies. Ja, de beste vergelijking kun je maken met jezelf, hè? En Ja, dat absoluut, is een mooie, absoluut. vind Maar ik. dat is ook wel een dingetje dat, nou ja, net wat je zegt, het wordt ons zo geleerd. Ik weet niet eens meer wat wij gisteren. Gisteren hadden wij het ergens over en toen zeiden we, ja, maar we zijn al 40 jaar. Is ons iets geleerd en nu moeten we ineens, of moeten we, maar willen we het ineens anders doen? Ja, dan is dat wel eventjes Ja. werken. Want je moet jezelf daar bewust van worden: van Ja. ik wil het op een andere manier. En iedere keer als je dus in dat oude patroon terugvalt, moet je jezelf er bewust van zijn dat je dat doet. En dan dus denken: van nee, maar dat wilde ik niet meer. Ik wil het nu zo. Maar Ja. ja, als je iets zo lang. Ja, maar het zit ook in Nee, maar als zulke je. kleine dingetjes. Dat zit. We hadden. Oh Het ging ja. over het Ja. haasten, weet je nog? Dat we Ja. van het een naar het ander gaan. En ja, we zijn nu natuurlijk op reis. En we hadden het de vorige keer ook. Toen gingen we naar Portugal. Wat doen wij? Wij rijden zo snel mogelijk naar Portugal. Ja, waarom? Don't know. Wij gingen naar Portugal, toch? Dus dan gaan we naar Portugal. Nu gingen we naar Zweden. Binnen 2 dagen zitten we in Zweden. Waarom? Ik heb niks van Denemarken gezien. Noord-Duitsland is volgens mij ook leuk.
We hebben niks van gezien. Ja, Dus dat klopt. daar Ja. hadden wij het gisterochtend over, Albert en ik. Dat wij zeiden van, wat zijn we nou aan het doen? We stappen ergens uit, omdat we dat niet willen. En we stappen in de auto en we voelen ons ontzettend vrij. Maar vervolgens zijn we helemaal niet zo vrij. Want we vliegen meteen weer door naar het volgende. En daar gaan we natuurlijk aan het werk bij die mensen. Dus ik zei ook van, joh, dan zijn we daar zo meteen. En dan ga je aan het werk en dan gaan we weer naar het volgende. Ik zeg, waar zit het zijn? Waar zitten we? Waar kunnen we even landen? Waar Ja. kunnen we even lezen? Waar kunnen we even een spelletje doen met de kinderen? Waar, zoals nu, waar kunnen we gaan vissen? Waar, ja. Dus Ja. vandaar dat we vandaag ook hier blijven. En ja, daar hadden wij het gisterochtend over. Want dat is toch Ja. bijzonder hoe dat werkt, hè? Dat je denkt van ja, we gaan het heel anders doen. En uiteindelijk doe je precies Ja. hetzelfde, alleen in Ja. een ander vormpje. Dat besef, Ja, dat is dus ja. de eerste stap naar verandering. Ja. Ja, dat is. Dat is. En dat we er ook gewoon. Want eerst word ik daar. Dat is dan denk ik een beetje mijn pessimisme. Pessimist. Nou ja, maakt niet uit. Dan word ik daar eerst een beetje verdrietig van. En dan denk ik, oh, wat doe ik mezelf toch aan? En de kinderen. En oi, oi, oi. En nu denk ik, ja, weet je, ik kan er gewoon om lachen. Ik zie het in ieder geval. En we kunnen gewoon weer opnieuw kiezen. En opnieuw kiezen is die mensen laten weten dat we een dag later komen. Omdat we hier gewoon een dagje gaan Ja. lopen lanterfanten. En bekijken, de omgeving gaan ontdekken en wandelen. En in plaats van werken, reizen, Ja. werken, reizen, Ja. werken, reizen. Maar ja, dat is wel, Ja, ja, dat is is dat zo? wat we zeiden. We hebben dat zo lang natuurlijk gedaan. En dat is met heel Ja. veel dingen natuurlijk. Ja. Als jij iets wil veranderen aan jezelf, als je denkt van ja, dat glas is half leeg, maar ik wil het naar half vol gaan zien. Dan is dat niet van de een op de andere dag Ja. veranderd. En dat is een heel proces. En dat is niet zo gek natuurlijk. Ja. Ja, Maar dat is. Ook het dat is begint gewoon oké. allemaal bij die Ja. bewustwording van oké, nu doe ik dit op dit moment en dat is niet wat ik wilde, Ja. dus nou ja. Ja. Ook. Carmen die schrijft nog van. Tijdens mijn bevalling van Carlijn was ze volgens de een te vroeg en volgens de ander te laat. Ja, maar dat is het, hè? Ook zoiets met die kinderen die dan geboren moeten worden Uitgerekende dag. Ja. op die dag. Ja, onvoorstelbaar. Ja. Ik wou zeggen op de 40ste dag, maar ik bedoel in de 40ste week. Lijkt me. Ja, nou ja, ik heb gelukkig ook dat, want ze wilde me heel graag inleiden en allerlei toeters en bellen aanhalen. Ik zei, nou, ik heb het idee dat ze vanzelf wel komen. Ja, maar veel te laat. Ik zei, nou, ik denk dat het wel meevalt. Dus ik had precies hetzelfde. En ik heb het gelukkig Ja. heel erg bij mezelf kunnen houden en kunnen Ja, en denken, ja, ze komen vanzelf. En ja, dat volgens de boekjes was de een 12 dagen te ja. laat en de ander 9 dagen te laat. Nou ja, ik En denk dat dat is ze het precies goed grappige, zijn. want in Oostenrijk hadden ze dat dus. Ik zou ook ingeleid worden als ik te laat was. En ik was er zo klaar mee dat ik dus. Ik zeg tegen Erwin, nou, ik ben het zo klaar. We gaan. Of dat ze nou morgen gaan inleiden of vandaag. Ik zeg, we gaan nu naar het ziekenhuis en ze gaan me maar inleiden. En ze vertikten het gewoon. Ze zeiden tegen mij, nee, je gaat gewoon Oh. netjes wachten. En ze gaat echt nog wel komen. En ze is uiteindelijk gewoon zelf Oh. gekomen. Maar hoe dat dus al Ja. van land tot land verschilt. Ja. Ja. Ja, ik moest inderdaad na 40 weken, zeg maar 40 weken plus Ja, één ik dag, ook. moest ik Ik ging continu ook naar het iedere dag. ziekenhuis. Maar ik had Ja. echt die ene laatste dag. Want ik had de afspraak staan voor het inleiden. Want ze hadden van nou, als ze de vrijdag niet Oh. is, dan gaan we er halen. Want dan duurt het wel heel erg lang. En ik zei op donderdagochtend Oh tegen ja, haar. En ik zeg, ja. nou, die ene dag, die kan me gestolen worden. Ze gaan het nu maar halen. Dat is precies het omgekeerde bij Ja. jou. Jij had er vertrouwen in dat ze zelf ging komen. En ik had Ja. het. Ik had echt zoiets van, Ja. nou, dit ga ik niet meer doen. Ik ben zo moe. Ze moeten gewoon nu uit. Ik wil niet nog een dag. Echt Oh, anders zeiden van, nou, dat ja. gaan we niet doen. Ja. Nee. Nee, ja mooi, ja mooi. En je moet eerst weten. Ja. Ja, en je moet, ja, nou ja, dat is, Daar ja, een begint stukje het allemaal bewustwording, mee. hè, Ja, daar dus met begint het alles, allemaal mee. Ja. daar begint En het mee. het zal nooit een rechte Ja, weg mooi. zijn. Wat je ook sluit.
Nou. Nee. Nee, en laatst las ik ergens, en dat vond ik ook wel een hele mooie. En als mens ben je natuurlijk geneigd om het comfortabel te Ja. hebben, hè? Dat is waar je eigenlijk naar op zoek bent. Een soort comfortabel zijn Ja. met je spulletje, met alles wat er is, met je ritme. En daar stond in van ja, als het comfortabel gaat voelen, dan moet je er misschien wat mee. Want dan wordt het, ja, dan gaat je brein ook een beetje Ja, dooier ja, worden, zeg maar. Dan raak je, ja, onderprikkeld. En daar had ik het ook met Albert over toen ik dat las. Ik zei ja, dit is wel wat het doet, hè? Als je een tijdje op eenzelfde plek bent en alles gaat vanzelf en alles, ja, voor ons dan. Ik denk ja, dit voelt gewoon te comfortabel. En dan merk je dat er andere dingen gaan gebeuren. Dus het is ook goed. ja, Het mag ook absoluut, oncomfortabel absoluut. voelen. En daar dan oké mee zijn. Nee, Dat is, ja, volgens mij ben je dat dan is, ja, dat lekker is bezig. natuurlijk. Dat zou het mooiste doel kunnen zijn, inderdaad. Gewoon oké zijn met die oncomfortabelheid. Dat je het gewoon durft op te zoeken en denkt van, nou ja, ik heb er vertrouwen in dat het uiteindelijk wel goed gaat komen. Maar dat is heel moeilijk. Ja, nou, Ja. dat is een mooie uitdaging. Ja, nou ja, ik zeg niet dat iedereen dat moet aangaan of, maar het is wel een mooie om eens over na te denken van joh, wat vind ik best wel eng en maar ja, zou ik toch eigenlijk wel graag willen en kijken of dat je daar toch die stap in durft te nemen of al een eerste stap. Ja. Ja, absoluut. Ja, mooi. Mocht je dit zien en denken, hey, ik wil wel eens Ja. met ze meekletsen, laat het vooral weten. Want Ja. we zijn op zoek naar gasten, hè? Dat kan Volgende ik nu week wel zeggen, toch? hebben we de eerste al. Ja. Ja, eigenlijk de tweede, want Karma was de eerste, We maar hebben dat de is alweer een eerste paar en weken daarna. terug. Ja. Maar Inderdaad. volgende week willen we het met wat meer regelmaat gaan doen. Dus dan kijken we of dat het ons lukt om om de week een gast te hebben. Om het eens te hebben over, nou ja, het thema is vrijheid. Ja. Ja, Ja. uiteraard Ja. Freedom En Friday, hè? dan is dat in de breedste zin van het woord uiteraard. En jij gaat naar binnen verhuizen. Nou, ik denk dat ik een vliegje Is heb die ingeslikt, naar jongen. jou gevlogen? En ik Nee. eet geen vlees. Oh, heel flauw, heel flauw. Ja, nee, ik Ja. denk, ik moet even een slokje water, anders kan ik het Ik verhaal snap niet hem. maken. Ja, nee, dus vanaf volgende week een gast en vrijheid. En nou ja, het mag overal over gaan. We hebben Dat daar al maar. even samen natuurlijk over lopen brainstormen. En uiteraard, dat doen we de hele dag, als we niet uitkijken. Nee, en wat we al hadden, hebben we natuurlijk over reizen gehad met Carmen, emigreren. Ja, iets met dans vinden we heel leuk, met ontwikkeling, met kids. Nou ja, wat je ook kwijt wil of waar je ook denkt van, hey, ik vind het Leuk om superleuk. mensen te inspireren met hoe dat jij bepaalde dingen doet. Anders leven Ja, of vinden nou we ook ja, heel leuk. ik zit off-grid, Wilanda die zit in een camper. Zo zijn er misschien nog wel veel meer andere vormen van wonen. Is ook superleuk. Alles. Maar het gaat ook Ja, is over ook innerlijke leuk. vrijheid. Dat is vrijheid. Ja, absoluut. Dus mocht je iets weten, mocht je het leuk vinden, laat het ons vooral weten. Nou, je ziet het. Het is iedere vrijdag om 11:15. Maximaal een half uurtje. Dus nou ja, wil je die tijd besteden en andere mensen Ja. inspireren, laat het ons vooral weten. Ja Oh, ik wou zeggen, zie je het nog? Maar je knipperde precies. Dus ja, nee. Helemaal goed. Ja, Nou, mooi. super. Leuk. En Hebben ja. En vandaag nog iets bumpiers op de planning? Of heb je een chille dag vandaag? Ja, jij hebt een hebben flinke een na. bumpy zwijnenpoot op de Flink. barbecue liggen voor vanavond. Ja.
ik wou zeggen, jij hebt wel iets bampiges De buurman liggen, ja. deze jager, dus die deelde zijn vangst. Ja, leuk. Ja, ik ben ook. heel benieuwd. Ja, ik ben benieuwd hoe het lekker smaakt. denk ik wel. Ja. Ja, vast wel, vast wel. Nou, lekker. Ja, komt hey, goed. Geniet Sowieso ervan. Geniet iedereen lekker van het weekend. En nou ja, wij zijn er volgende week vrijdag weer. Met een gast. Zeker, met de gast. Nee, ik ga, dat is nog, ik ga nog niks dat is nog verklappen. Verrassing. Ja. Dat komt nog. Ja. Precies. Ja. Precies. Oké. Okay. Heel fijn weekend. Ja. Superleuk dat jullie er waren. Allemaal. Doeg. En tot volgende week. Doeg!